mee, mijn hondje? Bent mooi rustig geweest, hè, jij? Ja. Ja, lieve vrienden, het is alweer middag. Oh, mijn hemel. En het is alweer 12:30 geweest. Ja, ik ben laat. Ik moet nog weg. Maar ik was niet vooruit te branden. Ik ben hier helemaal in orde weer. Komt denk ik mede door het weer. Het is echt zo'n weer, schoofpijn. Ja, echt van die weerpijntjes. Dus het schiet even weer niet op. Maar het maakt niet uit, we gaan er gewoon weer vrolijk tegenaan. De glazenwasser is er al geweest. Daarom is het hondje zo lekker rustig geweest. Ja, die lag nog lekker boven. Die heeft niks vernomen. Ah! Dus ja, geweldig. Dat ik neem zo eventjes een bakje koffie en een broodje en daarna ga ik weg. Ik moet even wat ruilen, want dat is weer niet goed. En we zullen wel even zien. En ik moet naar de Action toe. Dus ja, de bedoeling is dat jullie eigenlijk even meegaan. Dus komt goed. Tot later. Thank you.
meisje. Ja, lieve vrienden, ik ben alweer thuis. En ik heb alles tot zover al opgeruimd aan de boodschappen. Ik heb mijn hondje al verwend. Ja, die heeft het heel goed gedaan. Want ik ben nou langer weg geweest dan normaal. En dan zonder kap. Ja, hij had de kap niet op. Ik had van de week al eerder geprobeerd bij kleine stukjes. En ja, meneer die doet het goed. Ik ben trots op hem, dat heb ik ook al bekkers ervoor gehad. Ja, en nou, ik heb weer het nodige gekocht. Ik was dus met die trouwspiegel bezig. En ik moest dus bling bling erbij hebben. Want jullie weten, die gouden die waren op. Nou, wat heb ik gedaan? 1. 2. Dat is de oude. 3. En dat is 4. Even kijken hoor. Nee, dat is het anders. Dat is het anders. En er zitten dus roosjes omheen, zoals jullie weten. Maar die heb ik ook nog een keer gekocht. Ah, je doet me zeer, hondje lief. Oh ja. Dankjewel hoor. Dankjewel, schat. Ja. Dankjewel. Ja. Dus, nou heb ik zeker genoeg, want ik hoef niet zoveel meer. Ik moet nog 3 letters, dus dat komt goed. Maar ik heb meer gekocht dan enkel dat. Die roosjes dus, zoals ik al zei. 1 vlindertjes. Andere vlindertjes dus, van metaal of weet ik veel. 2 vlindertjes. Gouden bling bling. Maar ja, goud heeft de naast leren hoor. Idem dito, de zilveren. En nog een keertje zilveren. Die hadden ze helaas niet in een andere kleur. En omdat ik met die trouwspiegel bezig ben. Nou, wat denken jullie? Aan de ene kant onder haar naam het vrouwtje. En onder zijn naam het mannetje. Ja, ik vond het wel zo leuk. Ja, dan kan je, nou, en dan moet ik ook voor hetzelfde stel voor hun kinderen geboortespiegels maken. Nou, ik zal het even anders laten zien hoe ik dat eigenlijk in het oog heb, in mijn hoofd. Dat komt dan op de jongetjes een spiegel met de rammelaar erbij. En voor het meisje, het poppenwagentje. En het woordje baby. Dat vind ik wel leuk. Vind ik heel erg leuk, ja. Maar dat komt allemaal goed. Ja hoor. En dan ga ik bij haar met roos denk ik aan het werk. En bij die jongen met blauw, ja. Maar dat komt ook allemaal wel goed. Maar ja. En het wordt dat wordt kleine spiegeltjes. Dus moet ik ook met kleine spullen aan het werk. Ja, hoe ik dat allemaal hebben moet, dat komt nog wel. En ik heb happy birthday to you. Ja, ook altijd leuk. Een taartje, er staat ook op happy birthday. En ballonnetjes met hartvorm. En een cadeautje, feestmuts. Dat zijn feestklokjes. En een taartje. Toch leuk? Vind ik van wel. Dus ja, nou heb ik net een bakje koffie op, maar ik heb ontzettend veel dorst. Dus ik neem nog een bakje koffie en mijn hondjes erbij gaan leggen. Oh ja, en ik heb nog 4 flessen schoonmakersijn gekocht voor buiten. 1 lavendel, tenminste 2 lavendels. Ik heb daar 2 van en 2, wat was dat? Eucalyptus. Ja. Dus ja. Dan, als ik dan zijn boel opruim, dan kan ik dat vooral straks wanneer het warm is,
gaat het ruiken. Nou, dat wil je voor jezelf niet, wil je voor de buurt niet. Dan krijg je stankoverlast. Dus ja, dan gaat het even. Met een spuitbus gaat het schoongemaakt worden, een hoge druk spuithek. Ja, een kleintje hoor, niet zo groot. Gewoon zo'n handdingetje. Maar dan hoef je niet iedere keer dat te doen. Dan is het even een paar keer pompen en dan kan je in één keer een heleboel doen. Maar ja, komt goed. Eigenlijk had ik een grotere willen hebben, maar ja, die was toen even in de aanbieding en ik ben er vooruit voor eigenlijk een grotere. Dan hoef je het maar eenmalig even te pompen en dan hoppla, kan je de hele tuin even spoelen. Ja nou, ja hé, ben je lief? Ja, hij is lief vind je zelf hè? Ja hé, hij is zo lief hè? Och jammer, is zo lekker hè? Ja hé liefie, och gosje dan. Hé, hey, jij. Moet je ruiken. Oeh, liefde. Goeie dikkie. Hé, ja, nou, lieve vrienden. Ik zeg tot straks maar weer. Ik heb vandaag heel wat te doen. Want ik moet ook alles omzetten op de pc. De GoPro was mee. Dus ja, ik zal wel heel wat hebben, denk ik. Dus ik zal hem weer lekker snel laten vliegen. Anders dan duurt het te lang. En dat wil ik jullie niet aandoen. Nee. Dus ik zeg tot later op deze dag. Toedeliedokies. Goedenavond lieve vrienden. Ja, daar zijn we weer even. Ik ben druk bezig met alles over te zetten op de pc. Ik doe het vandaag in twee keer. De heenweg doe ik bij deze vlog dus, waar ik vanochtend mee begonnen ben. En de terugweg doe ik voor de volgende vlog. Dus ja, anders wordt het veel te lang en dat vind ik niet leuk. Nee, voor mezelf niet, voor jullie niet. Nee, het is gewoon niet leuk. Maar het maakt niet uit verder. Het komt dus in twee delen eraan van vandaag. Mijn poezenbeestje zit lekker op de bank, ligt half. Daar zit ze. Meneertje, die is buiten. Moet je naar binnen? Ik denk dat jullie hem niet zien of wel, ik weet het niet. Nou, daar komt hij. Hoppata. Zo. Hé, mannetje. Kom maar. 1, 2. 1, 2, hè? 1, 2, hè? Oeh, wat een dikke doosje. Oeh, zo lekker, hè? Nee, je hebt niet natte pootjes. Is een bak. Ga liggen. Dus ja, en daar komt een beetje. Drie aan. Hé? Ons prinsesje. En ik denk dat de rode er gewoon boven is. Ja, zoals normaal, hè? Dat, ja, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet van jullie verdere avond. Voor straks een welterusten slaaplekker met mooie dromen. En met Gods zegen zal het vast dus zeker wel lukken. En ja, gezond opstaan, hè? Dat vooral, ja. Laat ons niet alleen, hè? Nee. En tot aan de andere kant van de nacht. Ik zou zeggen, doei dokies, doei doei.